Een hele goede middag. Welkom bij nieuwe Ups & Down. Niels is even douchen. En we moeten zo dadelijk heel eventjes naar verjaardag toe van de peetoom van Liam. Die is jarig. Dus ik ga me eigenlijk zo even omkleden en kleren pakken voor de kinderen. En dan gaan we even een cadeautje brengen. En dan, ja, dan zien we wel weer wanneer we terug zijn. Inmiddels zijn we alweer even thuis. En we hebben gezellig op de verjaardag gehad, we hebben gegeten. Nu staan we bijna kinderbedtijd, weet je wel, hè? Lekker rust. Dat. Jordi groeit als koel. En ik mis momenteel een beetje variatie in de t-shirts die hij heeft. Ook omdat hij heeft een lang lijf. En zijn luier zie je heel vaak. Dus ik wil altijd shirtjes die altijd wel langer vallen. En omdat hij natuurlijk ook groeit, krijgt hij ook een dikkere kont. Dus daar moet ook iets voor geregeld worden. Dus ik heb een paar korte broeken, een maat groter gekocht. Zodat het weer even vooruit kan. En ik heb een paar t-shirtjes erbij besteld van de H&M. Zoals deze. Het is een beetje, het is joggingstof. Het is niet te dik. Het is gewoon joggingstof. En dat was nu allemaal ook gewoon grotendeels in de sale. Dus, ja. Hé, hey, waarom niet? Dan heb ik... Ja, ik vind groen, donkergroenachtig altijd het leukste staan bij Jordi. Ik weet ook niet waarom. Ik heb altijd al gevonden. Dan heb ik zo eentje. En Jordi kan niet zo goed met zijn buikpijn met knopen overweg. Dus ik moet er altijd aan denken dat ik zoiets heb. Of een joggingbroek of weet ik veel. Dat ik het in ieder geval heb. Maar dit is dan weer een wat nettere. Dan heb ik hier nog wat. Oh ja. Ik had 3 shirtjes in witte. Maar die leg ik weg, want dan vraag ik aan Inge of dat ze iets moois erop wil maken. En dan heb ik een effe grijze. En dan heb ik een effe blauwe. En dit is maat 134-140. Maar deze vallen iets langer als het gemiddelde shirt. Dus dat is fijn. Dan heb ik nog een shirt. Ja, weet je wat het is bij Jordi? Ik koop meestal kleding bij Jordi waarvan ik altijd een beetje een achterliggende gedachte heb. Zoals deze. Zijn superhelden. Jordi is superheld. Ja. Dat. En Jordi wordt ook wel eens de groene hulk bij ons genoemd. Dat was ook één gedachte dat ik heb. Als hij spinazie bijvoorbeeld heeft gegeten, dan is het net Popeye. Maar ook, we noemen hem ook vaak hulk. Omdat ja, hij is gewoon hartstikke sterk in zijn handen en in zijn benen en in zijn armen. Dus ja, ik kon het niet laten. De hulk. De hulk. Ja, is toch leuk? Ja, ik vind het leuk. Ik vind het gewoon leuk. Dan heb ik nog een paar broekjes. Gewoon simpele broekjes. Die gewoon eventjes gauw aankunnen. Oh jee, jullie vallen weer. Oh jongens toch. Ik ben ook zo'n lompe boerin. Donkerblauw. Maar wat dan leuk is... Is. Het is niet helemaal dezelfde grijs, maar dit past er leuk op. En dit is dan weer wel dezelfde soort grijs. En die donkerblauw is ook weer hetzelfde donkerblauw. Nou, dat dan weer niet. Maar die grijs wel. Dus dat was ook mijn gedachte. En die zwarte broek bijvoorbeeld, die past weer heel leuk bij het shirt. Dat die bijvoorbeeld de shirts die, met al die spellen. En dan heb ik hier nog... In korte broek. Dat was wat ik voor Jordi heb besteld. Ja, die hulk en die superhelden kon ik gewoon niet laten liggen. Ik kan er niks aan doen. Deze vond ik zo leuk. Deze vond ik echt leuk. Kind wordt groot. Ja.
Ik vond hem gewoon leuk. Maar goed, ik ga pyjama's pakken. Dit even in de was zetten, zodat het eventjes gewassen wordt. En dat het weer snel schoon en droog is. En dan gaan we ze zo naar bed doen. En ga ik even klooien. Want ik heb wat dingetjes binnen waar ik mee wil klooien. Oh, en wat dat dan is, dat zijn van die kaartjes. Waarop staat bijvoorbeeld wat je op de dag gaat doen voor de kinderen. Dus daar ga ik mee klooien. Misschien dat ik jullie wel meeneem, misschien ook niet. Misschien dat ik het later laat zien in de vlog. Ik ga er in ieder geval mee klooien. Ik ben ondertussen bezig met lamineren. Ik heb deze plaatjes gekocht. Die ben ik nu even aan het lamineren. En ja, ik heb daar een plan mee. Ik ga jullie nog gewoon meenemen in wat het plan is. Maar voor nu, ik heb al eentje gelamineerd. En die ga ik daar uitsnijden enzovoorts. Dus ja, dat. Nou, ik heb ze gelamineerd. En ik heb ze even met het snijmachientje heb ik ze even uitgesneden. Ze zijn niet perfect uitgesneden. Wil ik dat? Weet ik niet. Kan ik nog altijd aanpassen. Kan nog altijd knippen. Maakt me verder niks uit. Komt van de Action. De lamineermachine komt ook van de Action. Heb ik al een hele tijd geleden heb ik het al een keer gekocht. Dus ja, deze heb ik in ieder geval nu klaar. En deze wil ik ook uit gaan breiden of vervangen met foto's. Want zowel bij Jordi op school als bij Sam en Liam op school werken ze met heel veel met foto's. Ook wel met plaatjes, maar ook wel met foto's. Dus het zal een combinatie gaan worden. Maar in dit geval wil ik gewoon heel eventjes... ik wil ergens beginnen. En om het allemaal met foto's te moeten doen, dat is gewoon echt... best veel werk. Dus daarom doe ik het even zo. En dan wil ik, als ik foto's tussendoor maak, zeg maar, wil ik het ook die foto's printen. En dan later lamineren. Dus dat is de bedoeling. Ja, ik ga even verder met hoe. Ik heb al dingen daarvoor in huis gehaald. Een tijdje terug. Maar daar ga ik nu mee aan de slag dus. Zo, ik heb dus het een en ander gedaan. Ik ga het even laten zien. Ik heb het hele alfabet kleurtjes gegeven en die zijn nu even nog aan het drogen. En morgenochtend kan ik ze in een zakje doen, want ik ben erachter gekomen dat Sam letters kent. Ja. Dus kan ik tussendoor op een speelse manier wat gaan oefenen ermee. Dus ben benieuwd. En anders zijn ze ook wat voor later nog. Fijn. En dit is het bord geworden. Hier kan ik dan die plaatjes aanhangen. En ik heb Jordi lekker recht gedaan. Omdat Jordi gewoon, hoppakee, die is gewoon no nonsense. Het is gewoon zoals het is. Liam, die is vol met streken. En loopt niet volgens de regels. Dus vandaar zo. En Sam is eigenlijk een beetje van beide. Dus vandaar dat hij schuin is. Ik vind het leuk om zulke gedachten erbij te hebben. Dus, maar goed, ik ga ook naar bed. En morgen weer een nieuwe dag. Een hele goede morgen. Vanochtend hebben we een gesprek gehad van de WLZ. Met de vrouw van Stichting Mee. Die alles heeft ingevuld om even alles na te bespreken. Er zijn een paar kleine aanpassingen nog. Daar komt ze donderdag voor terug. Zodat we kunnen tekenen en op kunnen sturen. En nu zijn we even lekker aan het eten. Ik heb voor mezelf een broodje met kaas en boterhammenworst. En ik heb voor de kinderen en voor Niels natuurlijk ook gemaakt. Lekker happen. Sam eet dat heel raar. Die vreet al het hele broodje leeg en dan gaat hij het broodje pas eten. Hé Jordi. En ja, Jordi kan dit eten. Maar hij heeft daar wel eventjes tijd voor nodig. Ik heb wel echt heel weinig gefilmd. Maar dat komt, ik ben boven bezig geweest met poetsen. Dus ik heb boven alles alweer schoon. Dus daar hoef ik de rest van de week niet meer naar om te kijken in principe. Nu zit ik even lekker op de bank. Niels, die is zo lief geweest om ijs te halen. Dit is After Eight en Amareno. Yoghurt Amareno. In ieder geval, die is lekker. Wat heb jij? Snickers en mokka. Precies.
Zo'n verschil zijn wij dus in mensen qua smaken, et cetera. Maar goed, ik ga lekker even genieten van mijn ijsje. En heel rustig gaan opeten. En ja, het is avond, relaxen. Een goeie morgen. Niels en Jordi liggen al de hele week zo. Zie je dat? Zo doet Jordi lekker zijn drinken. Zonder filmpje. En hier hebben we... Hi. En Liam. Hey. Oom Daan. Wie ben jij? Oom Daan. Wie ben jij? Wie is dit? Liam. Is je daar naam? Liam. Dinosaurus. Oh. Dinosaurus. Die bijten. Oh nee, al die mensen. Nee, die mogen niet opgegeten worden. Oh no, oh, komt hij met zijn krokodil. Oh no, nee, stop. Mensen, red me, ik word hier opgegeten. De krokodillen en dinosaurus. Ja. Oh nee. En er wordt ondertussen Chichiwa gezongen. Niet doen. Niels, waar gaan we heen? Naar de speeltuin. Yeah. We gaan eens even kijken of dat het lukt met de kinderen. En ja, misschien filmen we wel wat, misschien ook niet. En hij zit er alweer op. Hey! Wat doe je daar? Niels is er maar bij gaan zitten. Ja, Jordi, ik krijg je. Dat weet ik niet. Is je blijft hangen? En vindt hij dit? Dat weet ik niet. Je moet natuurlijk wel vast liggen, hè, als je met je reet vast blijft staan. Hij vindt het volgens mij wel leuk, want hij... Ja, het lijkt er wel op. Hij werkt heel makkelijk mee. Als hij niet wil, dan werkt hij niet mee. Goed vasthouden. Is dat zo? Ja, moet je Jordi aantikken, hè? Dat weet je. Ja, die zit ook in de tas. Springen! Die springen!
Ja. Het is van een boom. Heb je last van je knie? Daar was je net op gevallen, hè? Hoe mama kus je? Zit je lekker? Kun je het zo overzien, meneer de Leeuwenkoning? Ja. Oké. Raar. En Jordi hebben we even een tablet gegeven, want die vond er niks meer aan. We zijn naar thuis, we hebben nog even een ijsje gegeten. En Liam heeft al zijn eerste meltdown weer te pakken. Die is alweer helemaal koekoek. Dus ik heb ook tegen Niels gezegd, zeg nou houden we de rest van de dag het rustig. Ik zeg, want dan zijn we namelijk weer een probleem. Dus dat, maar het was wel heel gezellig. Een hele goede begin van de middag. Hier hebben we al een hele ochtend erop zitten. Ik heb... Ja, ze noemen het Turks brood in de oven gedaan. En eiwit gebakken in de oven met kaas. En dat is wat we nu gaan eten. En krijg ik dit op? Ik weet het niet. We gaan het zien. Maar we gaan in ieder geval met alle kinderen aan tafel zitten en eten. En lekker lunchen. We moeten eventjes kijken wanneer we naar de winkel gaan. Enzovoorts. Ik heb vanochtend ook al fysiotherapie gehad. En vanochtend hebben we ook al getekend voor die mevrouw die hier van de week was voor de WLZ. Dus zijn vandaag getekend, wordt opgestuurd. Dus dan wordt het wachten totdat we er iets van horen. Dus dat. Maar nu gaan we eerst even eten. Even nog gauw laten zien. Hier heb ik gewoon kaas tussen zitten. Deze kun je gewoon ook voor in de oven kopen. Dat is wat ik heb gedaan. Daar heb ik kaas tussen gedaan. En... dat heb ik zo afgebakken. Oh, krokodil. Ik en Liam liggen even op de bank. Daar zo zijn papa en Sam. Jordi is even in zijn eigen wereld. Maar wij liggen hier lekker te knuffelen. Oh, liggen wij lekker te knuffelen? Ik doe Liam knuffelen en Liam doet krokodil knuffelen. Krokodil. Krokodil. Hap, hap, hap. Dat zijn jouw tanden. Ga je er nou vandoor? Tanden. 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 Your teeth. Teeth. Tanden. Naar mij? Ja. Ah. Dat is mama's oog. Neus. Mond. Tanden. Oh. Waar zijn je oren dan? Oren. Goed zo, oren. Oren. En waar zijn je vingers? Waar zijn je vingers? Ja, goed zo, dat zijn je vingers. En waar is jouw wang? Je wang, nee, dat is je buik. Dat is je buik. Waar zijn je wangen? Je wangen zijn hier. Dat zijn je wangen. Oké. Wangen, goed zo, aan allebei de kanten. En waar is je mond? No. Mond. Dit is je mond. Nee, dit zijn je tanden, maar dit is je mond. A. B. B. Moet je ook bij de tandarts, hè? Volgens mij heeft Sam gepoept, dus papa heeft weer werkje. Ik ga nog even verder knuffelen met deze grote vent.
Je bent geen hondje. Je bent een krokodil. En toen was ik vergeten de upsilon af te sluiten. We hebben gisteren nog iets gedaan. Ik had met Sam erover gehad van ga je op dat potje plassen? Toen zegt hij nee, dat is van Liam. Dus we hebben er eentje voor hem bij besteld die hij ook leuk vindt. En daar heeft hij gisteren ook al op gezeten. We zijn gisteren met de kindjes naar McDonald's geweest. Want dat is iets wat we eigenlijk al hadden beloofd in Niels. Met de kindjes naar McDonald's. Dus, en dat is heel goed gegaan met de kindjes. Ze hebben heel goed gespeeld en zo en gegeten. Dus dat is eigenlijk heel goed gegaan. Ook met Jordi is dat goed gegaan. Nou, nog een keer. Zonder tablet, want die waren al vergeten. Ja, dus geen enkele tablet aanwezig, maar wel lekker gespeeld. Dan heb ik gisteravond nog dit helemaal op staan ruimen. En toen was ik uiteindelijk zo moe dat ik zei tegen Niels, ik ga mijn nest in. Succes! Dus ik ben mijn nest ingegaan en ik ben gaan slapen. Nou, dat was wat we gisteravond nog hebben gedaan. Dat heb ik niet gefilmd, want ik heb vooral genoten van de kinderen. En ja, dat. Dus bij deze ga ik deze upsilon afsluiten. Bedankt voor het kijken en tot de volgende.